Leonardo DiCaprio, The Man in the Iron Mask. Dit is de Movie Factory, met zoals altijd het laatste nieuws uit de wereld van film en video. Ook vandaag kijken we weer naar fragmenten uit de belangrijkste releases in bioscoop en videotheek. Terwijl Titanic nog overal draait, gaat er deze week weer een nieuwe megaproductie uit met Leonardo DiCaprio, The Man in the Iron Mask. Straks een fragment. We kijken ook naar de recent op koopvideo uitgebrachte thriller Bound, waarin twee dames op dievenpad gaan. You think I'm lying? I didn't say that. En we staan stil bij de release van de superrealistische game Steel Rhine, waarin je als speler een tank bestuurt. Dit en meer vandaag in jouw Movie Factory. Allereerst het filmnieuws. Titanic won 11 Oscars en de hoofdrolspeler Leonardo DiCaprio was niet eens genomineerd. De teleurgestelde Hollywoodster bleef boos weg bij het Oscar-gala. In The Man in the Iron Mask, die deze week uitgaat, speelt hij opnieuw meesterlijk. Scoort DiCaprio met deze rol nu wel een Oscar? Why don't we charge them? I trained these men. They will fight to the death. But if we must die, then it'll be like this. One for all for one. Binnenkort gaat The Wings of the Dove uit. De welgestelde Kate wil met de arme Meerdere trouwen. Iets dat haar familie niet ziet zitten. Als ze dat toch doet, verspeelt ze haar erfenis. Het tweetal bedenkt een plan. Meerdere moet eerst even met de rijke en doodzieke Millie trouwen. En dan is hij binnenkort een gefortuneerde weduwnaar. Kate, who plots and plots, is still someone who you can like as an audience. Do you like her? Well, I had to like her. I sort of thought, well, I can't, in order to play someone, you have to like and be on their side. Otherwise you don't, I don't think, fully embrace the character. So, no, I certainly did, and I found her very touching, really. I think she's somebody who's forced into being somewhat of a victim and who is struggling to not to accept it and doing as much as she can in order to maintain, to create a certain independence for herself, an economic independence. A person who plots, do you plot things to get a good career and get good roles and get a nice wife? What a question. No, I don't think I plot. In fact, if I was a plotter, then I haven't plotted very well, because I chose to stop working after the film I made that made me successful, which was Priest. I decided to stop work when that came out, so that's not a very good strategy, I suppose. But no, I mean, obviously you think about what's going to make sense, you know, but I try not to strategize too much, and more I feel that I'm choosing more in the moment, you know, what makes sense, you know, because otherwise, I don't know, you can get sort of completely self-obsessed with trying to have that perfect career and a perfect situation, and, you know, I mean, if something good arrives and it makes sense, and I can do it, and then I'll go for that, you know. Person who plots all the time. Plotter. I don't think so. I don't know. I think, and certainly not the way that Kate plots, no. And even if I was, I wouldn't want to admit it, I don't think. Welke films trokken afgelopen week de meeste bezoekers? Op 3 Robin Williams als verstrooide professor in de komedie Flubber. Professor, it's amazing. Excuse me. It's miraculous. Professor, it's gone. Bruce Willis scoort een tweede plaats met The Jackal. You got to be safe.
De Titanic heeft net 11 Oscars geladen en vaart vrolijk verder. Op 1. Momenteel draait... En dan nu het videonieuws. The Crew is binnenkort verschijnt Entertaining Angels op video. Het is het waar gebeurde verhaal van de Amerikaanse moeder Teresa, Dorothy Day. Haar hele leven besteedde ze aan het helpen van zwervers en daklozen. Ze ontwikkelde allerlei projecten om geld in te zamelen en opende vele tehuizen. You should start a newspaper. With what? When you are doing God's work, money is not a prerequisite. You just begin to do it. Joseph can help you. You work in a paper, Joe? No. Well, you should pick an idea I know something about. You can do it. For 22 bucks, we can get 2,500 copies. Great, we're in business. Everybody else wanted over 50. All right, well, we have 9. We got 6 from Father McSorley. And 3 from Reverend Ahern. You wouldn't happen to have any money, would you, Peter? Of course not. Well, we're still $13 short. The rent money? And the gas. And the electric. Our Heavenly Father takes care of the lilies of the field and the birds of the air. He will take care of us. And what if the Lord's busy this month? Oh, we fools. Of course. Fools for Christ. Straks, na de reclame, meer videonieuws met onder andere het komische science fiction spektakel Mars Attacks. Waarom zou je krassen en sneetjes riskeren? Als er Coolskin is van Philly Shave. Door de verfrissende scheerbalsem van Nivea for Men. Voelt nat scheren zoals het nog nooit heeft gevoeld. Nat scheren met Philly Shave. Een unieke ervaring. Ook als je het zelf doet. Coolskin van Philly Shave. Equal. Stop searching. You found it. This is the Music Factory. This is the Music Factory. Hello? Remember me? Scream 2, 2 april in de bioscoop. Mysteryland, the indoor edition, the 11th of April. 4 different areas. Hardcore, techno, trance, chemical, jungle, old school. More than 30 DJs and live acts will make you dance. Mysteryland, the indoor edition, the 11th of April. Jagers, Utrecht. They're both in a situation. Well, you know, I've been in jail for the last 5 years. My character's been in the jail for the last 5 years, and Violet's been in this relationship for the last 5 years, which has been her own personal jail. So I think they're both in a situation where they would like to get out of, and the money is a way out. It's a way towards freedom. I mean, I think Caesar, Violet, and Corky, what they all have in common is I think they're all pretty clever people. I mean, a device that's used in the script that I find really interesting is that at some point they all talk about what the other one's going to think or do, and they kind of actually project what's going to actually happen. So psychologically, they're all pretty in tune with other people. So I like the fact that
they're crafty and manipulative, and they're all kind of a pretty good match for one another. The fact that it is a story that we've seen before, kind of the typical ex-con meets the femme fatale, let's screw over the gangster, take his money story, but the ex-con being a woman and the femme fatale being a woman and them kind of going off happily ever after, I think that's a little bit unusual, a little bit of a twist. Video's zijn momenteel het populairst. De derde plaats is voor Absolute Power van en met Clint Eastwood. Do you realize the skill of breaking the security of a security company? I don't know how those guys do it. Op 2 Tim Robbins in Nothing to Lose. Oh my God. Nick, that's the most hideous thing I ever seen. Maar de meeste mensen vragen in de videotheek naar John Travolta en Nicolas Cage in Face Off. Welke koopvideo's zijn momenteel het populairst? Op 3 de derde Free Willy film. Disney's Assepoester staat op 2. Dat ligt! Dat ligt! Maar de meeste banden worden verkocht van Bean, The Movie. No, no thanks. Deze week kijken we naar een nieuwe game. Het geavanceerde PlayStation-spel Steel Rhine. Je bestuurt een zwaar pantservoertuig en schiet op alles wat je pad kruist. Dit is dus bepaald geen spel voor watjes. Als je in je eentje tegen de computer speelt, is het de bedoeling dat je een aantal gebouwen van de vijand opblaast. En ook het materiaal van je tegenstander uitschakelt. Dit is zo'n strategisch gebouw dat nodig verbouwd dient te worden. Wanneer je met z'n tweeën speelt, is het de bedoeling dat je elkaar kapot schiet. Hier zie je hoe 2 spelers in een verraderlijk berglandschap hun oorlogje uitvechten. Aan het begin van ieder duel kiezen de spelers hun favoriete voertuig. Ieder karretje heeft andere eigenschappen. Ook bepalen de spelers zelf op welk slagveld ze zullen strijden. De tank die zich hier een weg door de woestijn baant, beschikt over een groot arsenaal aan wapens. Het is de kunst om je munitie zo efficiënt mogelijk te gebruiken. Wie zijn kruid te snel verschiet, wordt even later genadeloos afgeslacht. Deze radarpost wordt tot nader order gesloten. Realisme is cruciaal bij oorlogsspellen. En als je iets kunt zeggen van dit spel, dan is het wel dat de actie heel echt is. Dat geldt ook voor de prachtige inleidende filmpjes. Enemy has entered sector 4. Will be approaching base in approximately 5 minutes. Repeat, enemy forces will be... Prototype designs copy. Steel Rhine, een knaller onder de simulatiegames. Hier volgt een waarschuwing. Licht uit, oren dicht en volume op 10. Dit is Typo Negative met 6 nummers op de video After Dark. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende.
dit weekend nog een spannende blind date? Zoek je een leuke afspraak met iemand bij jou uit de buurt? Of wil je eens lekker kletsen met leuke meiden uit de regio? Kijk dan nu op TMF Tekst, pagina 350. Hier vind je de leukste contactadvertenties van mensen bij jou uit de buurt. Dus kijk snel op TMF Tekst, pagina 350. Voor een spannende date of een leuk gesprek. Het lijkt zo waar wel of het goed gaat met ons land. Zou dat soms komen door al die mensen die elke dag via start aan het werk zijn? Hoe dan ook. Hardcores, welke hardcore? Ook Lady en de Vagebond zijn bijzonder populair. Dus daarom staan ze deze week op 2. Hij heeft vlooien en ik wou dat ik naast hem zat. En ook als koopvideo doet Bien het goed. Wat heet deze week Bien op 1. Er is weer een nieuw PlayStation vechtspel, Bushido Blade. We verplaatsen ons naar Japan, naar het hoofdkwartier van de geheime secte Kage. Jij bent lid van deze groep en beheerst vele vechtsporten. Als je op een dag ontdekt dat de leider een boef is, besluit je deze leermeester te verlaten. Dat is echter niet eenvoudig, want alle leden proberen je tegen te houden. Nog nooit heeft iemand de Kage levend verlaten. Er wordt met de meest uiteenlopende zwaarden gevochten. Bij elk gevecht hanteer je weer andere wapens. Deze zwaarden zijn op traditionele wijze gemaakt door ambachtslieden die kunnen bogen op een eeuwenoude traditie. Is het lekker hakken. Ook de dames slaan er in dit spel lustig op los. Hier hanteren jij en je tegenstander reusachtige lansen. Bushido Blade is werkelijk een prachtig spel. Je speelt het alleen of met z'n tweeën.